translating. Thank you. I want to welcome everybody to this camp meeting. Ik wil iedereen welkom heten op deze camp meeting. Let's open with a word of prayer. Laten we met een gebed beginnen. Holy God, we want to give you praise and thanks. Heilige God, we willen u danken en uw naam prijzen. You have brought us to a time such as this. U heeft ons gebracht in een tijd zoals deze. We thank you for the great light that you have brought to your people. We danken u voor het licht, het grote licht dat u aan uw volk gegeven hebt. But even as we bask in this light, En ook al is het erg veel licht, we recognize our ignorance. realiseren we ook onze There are onwetendheid. so many things we don't understand. Er zijn zoveel dingen die we niet begrijpen. The path is not as simple or straight as we had once imagined. Het pad is niet zo eenvoudig en zo recht als we ooit dachten te denken. In our confusion, in our waywardness, In onze verwarring, in onze onzekerheid, in our inability to see the future, in het feit dat we onmogelijk de even in toekomst our kunnen zien. Laodicean condition, Zelfs in onze Laodicea-toestand. we bow before you today, Buigen we ons voor u neer vandaag. asking for your forgiveness. We vragen om vergeving. There are many things that we should have done, which we have left undone. Er zijn veel dingen die we hadden moeten doen, die we niet gedaan hebben, maar hadden moeten doen. The time is short, De tijd is nog kort, Heer. and we need to redeem the time. En we moeten de tijd verlossen. I want to pray for your leaders across the world, Ik bid voor uw leiders over de hele wereld. those in positions of responsibility. Zij die een verantwoordelijkheid dragen. At this moment, at this hour of crisis, Op dit moment, may they not waver, dat ze toch niet zullen twijfelen. may they not leave their post of duty, Dat ze toch niet hun positie zullen verlaten. but may each of them count it a blessing Dat allen toch het als een zegen mogen ervaren. a privilege Een voorrecht to be a leader in this movement. om een leider in deze beweging te mogen zijn. I pray for the flock of God, Ik bid voor het volk van God. that they would honor and glorify your name Dat ze in thought and in action. u de eer mogen geven in In gedachten Jesus' name. en in Amen. hun daden. In Jezus' naam. Amen. As I said, I wanted to welcome everybody to this camp meeting. Zoals ik al zei, wil iedereen een welkom heten op deze campmeeting. I have two presentations. Ik zal op deze campmeeting 2 presentaties hebben. I'm not sure how much material we will get through. Ik weet niet precies hoeveel ik mogelijk ben om te behandelen. I hope that the thoughts that I present are not too disjointed. Ik hoop dat de gedachten die ik zal presenteren niet met elkaar in And that verband each of us can receive a blessing. dat ze niet te veel van elkaar verschillen en dat toch een ieder een zegen mag ontvangen. I hope you would like my background. Ik hoop dat jullie allemaal mijn achtergrond mooi vinden. We'll talk about that in a moment. We zullen het daar zo meteen over hebben.
It took me a long time to produce it. That's all I can say. Het duurde heel lang voordat ik dit gemaakt had. So, as you know, this is a camp meeting that's been hosted by the French ministry. Dit is een campmeeting die door de Franse ministerie wordt georganiseerd. So it would be remiss of me if I didn't speak a little bit about France. Dus ik zou het niet kunnen maken om het niet geheel over Frankrijk te zullen hebben. The French members and the French and France in general faces. De uitdagingen die de Franse leden As you all waar ze mee te know, maken hebben, zoals u allen weet. In a few short days, it's going to be the final elections in France. En over een aantal dagen zullen de laatste verkiezingen plaatsvinden in Frankrijk. And what seems almost normal, almost commonplace today, alles wat het lijkt haast normaal en only a few years ago volstrekt would have normaal, been unthinkable. zou een paar jaar geleden ondenkbaar zijn geweest. You all know the two contenders, the two people who are fighting for the right to govern France. U bent waarschijnlijk allemaal bekend met het feit dat er op dit moment twee partijen zijn die om de macht in Frankrijk strijden. You know the incumbent and you know Marie Le Pen. Je weet de huidige president en de Marie Le Pen. So I hope that, let me rephrase that. If you're not aware of the latest developments, als je niet bewust bent van de laatste ontwikkelingen. I say the latest, it's a couple of days old. Ik zeg de laatste ontwikkelingen, het is een aantal dagen oud. I don't want to give sensational headlines. Ik wil geen sensationele headlines geven. But I will. Ook al zal ik het zo meteen misschien doen. So, Miss Le Pen said the following. Mevrouw Le Pen heeft het volgende gezegd. If she wins the election, als zij de verkiezingen wint, she's going to take France out of NATO. Dan zal ze Frankrijk uit de NAVO halen. The unimaginable is now reality. Het ondenkbare wordt nu realiteit. Now, of course, she didn't express it in that way. Nu heeft ze dat uiteraard niet op die manier letterlijk She gezegd. didn't literally say she's going to take France out of Europe. Ze heeft niet letterlijk Sorry, gezegd. take France out of NATO. Ze heeft niet letterlijk gezegd dat ze Frankrijk uit de NAVO Or out wil of halen. Europe as well. Of uit Europa. What she said is the following with respect to NATO. Het volgende heeft zij gezegd met betrekking tot de NAVO. Now, I don't know if you realize, I think you do by now. Ik weet niet of je realiseert, al verwacht ik dat je dat wellicht nu doet. That NATO, whilst it doesn't have its own army, has its own centralized command center. Ook al heeft de NAVO geen eigen leger, het heeft wel een eigen commandocentrum. So there's a general that runs NATO. Er is een generaal die de NAVO runt. And this general coordinates all the countries that are part of NATO and makes sure they have an integrated system. En deze generaal zorgt ervoor dat alle diverse landen die lid zijn van de NAVO samenwerken in een geïntegreerd systeem. Miss Le Pen wants to do, en wat mevrouw Le Pen wenst te doen, is basically say that NATO cannot control French soldiers. Ze zegt dat wat ze wil is dat de NAVO niet Franse soldaten kan. Integrated military command that NATO has. Dat geïntegreerde militaire commando wat de NAVO heeft. Will have no authority over the French military. Mag geen autoriteit hebben over de Franse militairen. Now, I want you all to realize
that is a significant change of events. En ik hoop dat je je realiseert dat dat een significante verandering is in de gebeurtenis. Especially considering what's going on in Europe at this moment in time. En zeker als je je bedenkt wat er nu in Europa plaatsvindt. So in the midst of the Ukrainian war, Te midden van de Oekraïnse oorlog, the second leading nation in Europe de twee na grootste, de twee na leidende land is in essentially Europa, saying, if the elections go a certain way, dat land zegt dat als de verkiezingen in een bepaalde richting zullen that gaan, France will essentially withdraw its allegiance to NATO's cause. dan zal Frankrijk zich terugtrekken uit het kernwerk van She wat de said a NAVO lot. is. I think it was last Wednesday on the 13th. Afgelopen woensdag, de 13e, heeft ze het volgende gezegd. So I've already said that she wants to leave NATO's integrated military command structure. Ze wil, Marine Le Pen wil het commando van de NAVO Your guess verlaten. is as good as mine what she means by the following statement. En het volgende wat ze zei. She wants a strategic reapproachment with Russia. Ze wil een strategische verandering. To me, that sounds like she wants to go back and be friends with Russia. Met betrekking tot Rusland. En dat betekent, zoals ik het hoor, dat ze eigenlijk gewoon weer vrienden met Rusland wil zijn. Now, we all understand we're living in the history of Daniel 11 verses 40 to 45. En we weten allemaal dat we in de geschiedenis leven van Daniel 11, vers 40 tot en met 45. We understand what prophecy teaches. We weten allemaal wat de profetie laat zien. We understand the grand battle between the two kings. We kennen allemaal het gevecht tussen de twee North and the koningen. South. De koning van het noorden en de koning van het zuiden. We know how this war has progressed over the centuries. We weten hoe deze oorlog zich over de eeuwen heen zich heeft ontwikkeld. We know that following the fall of the Soviet Union, we weten dat na de val van de and its Sovjet-Unie subsequent death, en de daaropvolgende dood, the United States declared a new world order. Dat de Verenigde Staten een nieuwe wereldorde uitsprak. It stated Het zei that it was going to be a unipolar world order. Dat het een unipolaire wereldorde zal zijn. Dat is wat ze zeiden. It wasn't going to be a bipolar world order or a unilateral world order. Ze zeiden ook dat ze zeiden niet dat het een bipolaire of een unilaterale wereldorde zou zijn. Now we could argue about the rights and wrongs of whatever deal or arrangements the United States made with Russia at that time. Despite the United States' position in prophecy, ondanks de positie van de Verenigde Staten in de profetie, the position that Le Pen is taking, de positie die mevrouw Le Pen neemt, is one that is antagonistic towards the United States. Is er één die technisch gezien een aanvallende houding ten opzichte van de Verenigde Staten. How the United States, the King of the North, fulfills prophecy.
Hoe de Verenigde Staten de profetie vervult, is yet to be properly understood. But part of its strategy, een deel van de despite strategie being the global superpower, en het feit dat het een globale supermacht is one of multilateralism. is er een van is multilateraal. Le Pen dismisses multilateralism. Multilateralisme is iets wat Le Pen niet She voor ogen blasts heeft. Germany and Ze criticizes the European Union. is tegen Duitsland en ze heeft kritiek op de Europese Unie. Said that climate issues were a low priority. Ze zegt dat klimaatproblemen een lage prioriteit hebben. And as many conservatives do, En zoals vele conservatieven doen, she attacked the globalists. viel ze de globalisten aan. And whilst doing all of that, En terwijl ze dat alles doen, she was almost silent about Russia's brutality and what it was doing. en was ze vrijwel stil over de brutaliteit van Rusland en wat Rusland aan het If you doen is. listen or read what she said, Als je leest over wat zij zegt of wat ze you'll know that it's schrijft, very reminiscent of President Trump's time in office. dan lijkt het heel erg op de tijd van Donald Trump toen hij president was. Now, even though she said France would respect Article 5 of NATO, Ook al zei ze dat ze artikel 5 van de NAVO zal respecteren. as I've said before, she was clear that French troops would not be under NATO control. De Franse troepen, heeft Marie Le Pen gezegd, zullen nooit onder de controle van NATO komen. Zij ziet de NAVO as a puppet of the United States. als een puppet van de Verenigde And what Staten. she wants to do En wat zij wil, is she wants to place France equidistant from Russia and from the United States. ze wil Frankrijk apart zetten van zowel van Rusland, maar ook van de Verenigde Staten. And she thinks this is going to bring security and safety to the French people. En zij denkt dat dit veiligheid brengt voor het Franse volk. So I don't know what you think about her position. Ik weet niet wat jullie denken over haar positie. But she thinks she's clever Maar zij denkt dat ze slim is. because she thinks if she has this independence, if France has this independence, Zij denkt dat als Frankrijk deze onafhankelijkheid heeft, people will be left guessing about what France will do from one day to another. dat mensen zullen denken of onzeker zullen zijn van wat Frankrijk zal She gaan doen. doesn't want to leave Europe in the same way that the United Kingdom left. Ze wil niet de EU verlaten zoals het Verenigd Koninkrijk dat heeft gedaan. But the reality is it doesn't look much different. Maar de realiteit is dat het er eigenlijk niet heel anders uitziet. And in one of her closing remarks, she said the following. Maar in een van haar afsluitende woorden zei ze het volgende. France and Germany have completely different strategic goals. Frankrijk en Duitsland hebben volstrekt verschillende doelen. Their strategic goals were irreconcilable from each other. De strategische doelen van Frankrijk en Duitsland komen niet met elkaar overheen. I don't know how many of you realize the significance of what this person is saying and doing. Ik weet niet, ik hoop dat we realiseren wat deze persoon zegt en wat ze doet.
how close she is to winning. Hoe ze is heel And if dichtbij she de winst. wins, En als ze the wint, ramifications for all of us across the world. en wat dan de gevolgen zullen zijn voor ons allemaal in de hele wereld. Now, I don't know who's going to win the election. Nou, ik weet natuurlijk niet wie de verkiezingen zal gaan winnen. But this is just another example. Dit is een ander voorbeeld. Of how complicated real life is compared to prophecy. Dit is een ander voorbeeld van hoe het echte leven zo anders is als de profetie. If you want to learn more about her position, als je meer wilt weten over de positie van mevrouw Le Pen, go back to 1966. Ga dan terug naar 1966. Charles de Gaulle is the head of France. Charles de Gaulle, hij is dan het hoofd van Frankrijk. And he took France out of NATO's central integrated command structure. En hij haalde Frankrijk uit het centrale commandocentrum van de NAVO. You may not know, but it was only in 2009 that France came back into that integrated structure. It's only a relatively recent phenomena. En ik weet niet of jullie het weten, maar het is nog niet zo lang geleden, in 2009, dat Frankrijk weer terugkeerde in dit centrum. Why is France such a problem child of Europe? Waarom is Frankrijk zo'n problemenkindje van Europa? I don't mean to say that in an insulting fashion. Ik bedoel dat niet op een aanvallende of een I mean it beledigende in a manier. prophetic fashion. Ik bedoel het op een profetische manier. It's a rhetorical question. Het is ook een retorische vraag. Part of the reason Een deel, gedeeltelijk, is France's role in prophecy, is Frankrijk een deel van de profetie. which occurs at multiple levels. Op verschillende manieren is Frankrijk deel van de profetie. We could go to Revelation 11. We kunnen naar Openbaring 11 gaan. And we could go to Daniel 11. Of naar Daniel 11. I hope we all are au fait, that we all understand. Ik hoop dat we allemaal begrijpen. The two versions of Daniel 11 that we need to hold at the same time. Dat we twee versies van Daniel 11 op hetzelfde moment hoog moeten houden. I will call it our version. Ik noem de eerste onze versie. And Smith's version. En Uriah Smith's versie. I will call it the spiritual version. Ik noem het de geestelijke versie. And in the words of Smith. En in de woorden van Uriah Smith. A literal prophecy. Een letterlijke profetie. And I borrow that phrase from his book. En ik leen dat zinnetje uit. Ik haal dat zinnetje uit zijn boek. He speaks about the whole chapter, Daniel 11, being a literal prophecy. Wanneer hij het heeft over Daniel 11 en het daar een letterlijke profetie noemt. However you look at this issue. Hoe je ook naar dit probleem kijkt. France's role in prophecy. De rol van Frankrijk in de profetie. Continues to have an impact upon the world stage. Zal een invloed hebben op de gehele wereld. In previous studies, in eerdere studies, I've spoken much about the French Revolution. Heb ik het veel gehad over de Franse Revolutie. I'm sure we're all familiar with that history to some degree.
Ik ga ervan uit dat we daar allemaal tot op zekere hoogte een idee van hebben. It's not my purpose to give dates and events in any particular order. Het is niet mijn doel om allemaal data en datums te gaan noemen. I've already spoken about the penal code that was created in that history. Ik heb al eens gesproken over de penal code van I've die already geschiedenis. spoken about the declaration, I'll call it the Declaration of Human Rights. Ik noem het de declaratie van mensenrechten, de mensenrechtenverklaring. I just want to speak a little bit to those subjects. Ik wil het daar kort nog weer een keer over hebben. Now, in a previous study, when I spoke about the penal code, In het verleden, toen ik het over deze strafcode I spoke had, about the subject of sodomy, had ik het over het onderwerp which is just sodomy. another term for homosexuality. Een ander woord voor homoseksualiteit. And in that study, I praised the penal code. En toen in deze studie prees ik het strafwetboek, het So I wetboek van het wanted to make a strafrecht. certain point in that study. Ik wilde in die studie een punt maken. But of course, as you all know, history and prophecy is more complex. Maar we weten allemaal dat geschiedenis en profetie lastig zijn soms. And the reality is, in that penal code, We weten dat in dit there wasn't strafrechtboek so much an explicit statement that sodomy was okay, was legal. er was niet een statement in dat wetboek waarin staat dat homoseksualiteit legaal was. It was more a statement of omission rather than commission. Het was eerder een statement van dat het een doel was in plaats van So dat het... what that means is what the penal code didn't say rather than what it did say. Wat ik bedoel is dat dit strafwetboek iets niet zei ten opzichte van wat het wel zei. The reality is the following. De realiteit is het volgende. The penal code didn't mention sodomy. Het strafwetboek noemde sodomie of And homoseksualiteit therefore, niet. technically, it was not against the law. En daarom was het technisch gezien dus niet tegen de wet. However, Maar there were many people who were persecuted velen zijn vervolgd because they found other laws to criminalize their activities. omdat ze andere wetten vonden die uiteindelijk hun daden crimineel maakten. Tot een criminele daad maakten. There are some good and bad things that come from that revolutionary history. Van deze geschiedenis van de revolutie komen goede, maar ook slechte dingen zijn eruit Just so voortgekomen. that we have a correct framework or a simple framework in which to talk. What we will call the First Republic. We zullen het framework... So you have all these kings ruling France. We noemen dat het Eerste Republiek. De koningen Then die you have a Frankrijk revolution. beheersen. Dan heb je een revolutie. And they get rid of the king. En dan komen ze Of the monarchy. Dan doden ze de koning. En And they replace it with a republic, the First Republic. En dan eindigen ze met de monarchie en ze beginnen met de Eerste Republiek. So I hope I have my dates correct. Forgive me if they're wrong. Ik hoop dat ik mijn datums correct heb. Vergeef me als ik een foutje maak. So the First Republic begins, I think, 1792 and ends 1804.
De Eerste Republiek begint in 1792 en eindigt in So I think it's 12 1804. years. Dus volgens mij is dat 12 jaar. And after that, En daarna it ends up becoming a monarchy again. wordt het weer een monarchie. They don't call it that, Zo noemen ze het wel niet dan. but that's basically when Napoleon basically becomes the emperor or the king. Dat is de tijd waarin Napoleon een soort van de keizer of de koning So wordt. France sort of goes back and forth over the preceding decades. En in de daaropvolgende decennia gaat Frankrijk op en neer, As heen it en weer. slips in and out of being a republic. Van een monarchie naar een republiek, van de monarchie naar een republiek. And if I'm correct, I think we're currently in the 5th republic. En als ik het juist heb, dan is Frankrijk nu in de 5e republiek. I hope I'm correct in all of that. Ik hoop dat ik daar geen foutje heb gemaakt. So, coming back to the history of the revolution and the First Republic. Als we terugkomen naar de revolutie en de Eerste Republiek. And also a little bit about Napoleon. En ook en we zullen het ook kort over Napoleon hebben. Now, as I said, there were some good things and some not so good things that came out of the revolution. Er zijn een aantal goede dingen, maar ook een aantal dingen die niet zo goed zijn met betrekking tot de revolutie. I think what's useful, if you took the time, and I think it would be a useful use of your time. Ik denk dat het een nuttig tijdverdrijf is om het volgende te doen. Looked at the events that led to the revolution. Dan om te gaan onderzoeken wat de gebeurtenissen zijn die tot de revolutie leidden. leiden. One of them was the connection between France and the United States. Eén daarvan is de verbinding tussen Frankrijk en de Verenigde Staten. And one of the things that was the catalyst for the revolution. Een van die dingen was een katalysator voor de revolutie. Was in fact France's generosity. Is de generositeit van Frankrijk. Or is animosity, depending on which perspective you have. Of de animositeit van Frankrijk. Het ligt eraan wat voor een perspectief je hebt. It's animosity towards the United Kingdom. Het is de animositeit ten opzichte van het Verenigd Koninkrijk. And it's generosity towards the United States. Dus dat is eigenlijk de vijandigheid. En de generositeit ten opzichte van de Verenigde Staten. Into the English-American War. Frankrijk greep in de Engels-Amerikaanse oorlog. And it essentially tipped France over and made it bankrupt financially. It tipped it over financially. Het zorgde ervoor dat Frankrijk bijna bankroet werd. And that was coupled to climate events that were occurring at that time. En dat werd ook nog veroorzaakt door klimaatproblemen op dat moment. You cannot separate France from the United States in that history or this history. Je kunt Frankrijk niet loszien van de Verenigde Staten in die geschiedenis, maar ook in deze geschiedenis. The words of Le Pen are so important for us to understand today. En dat is waarom het zo belangrijk is om de woorden van Le Pen vandaag te begrijpen. So one of the things that Napoleon is famous for saying. Een van de dingen waar Napoleon beroemd om is, met betrekking tot wat hij heeft gezegd. I believe he says it in 1817. Volgens mij zegt hij dat in 1817. I believe he's in captivity or imprisonment, house arrest at this time. Hij is op dat moment in huisarrest of in gevangenschap. So I would love to say this in France, but my accent's no good, so I'm just going to do the English version. Ik zou het eigenlijk in het Frans moeten zeggen, maar daar ben ik niet zo goed in, dus ik doe het in het Engels. I'm going to give the literal English translation. Ik geef je de letterlijke
Engelse vertaling. Without distinction of birth or fortune. Zonder verschil van geboorte en welvaart. So what that means Wat dat betekent, is that Napoleon was very proud, not only of himself, because he's speaking about himself. Napoleon is erg trots. Hij spreekt hier namelijk over zichzelf. But also because of the France that he had created. Maar ook is hij trots op het Frans dat hij gemaakt heeft. Hij zegt, posterity will do me justice, will look at me kindly. De toekomst zal positief op mij terugkijken. Not because of all the mistakes that he had done. Niet vanwege alle fouten die hij heeft gemaakt. Not because of his place in prophetic history. Ook niet vanwege de plaats die hij heeft in de profetische geschiedenis. Not because he was the king of the south. Niet omdat hij de koning van het zuiden was. Not because of our understanding of prophecy. En niet vanwege ons begrip van but because profetie. of this ideal that he had, that he experienced. Maar vanwege het ideaal dat hij had, wat hij ervoer. If I can put it this way. Als ik het op deze manier zou kunnen Napoleon reinvents himself. Napoleon vindt zichzelf opnieuw uit. In the 21st century. In de 21ste eeuw. In the hearts and minds of this movement. In de harten en gedachten van deze beweging. What I mean is the following. Wat ik bedoel is het volgende. We have a perspective of who Napoleon was. We hebben een perspectief over wie wij denken dat Napoleon was. This tool. Dit gereedschap, deze tool. Of Satan or God, depending on your perspective. Of het nou Satan is of dat het God is. Afhankelijk van hoe je het Actually, ziet. depending on what story you're telling. Afhankelijk van het perspectief, welk verhaal je vertelt. Who is used to bring down the king of the north. Die gebruikt is om de koning van het noorden ter neer and to mold te halen. and shape history to the end of the world. En die de geschiedenis heeft gevormd tot aan het einde der wereld. Not only in the old world, but in the new too. Niet alleen in het oude wereld, maar ook in de nieuwe wereld. So we all understand his role. We hebben allemaal een begrip van zijn rol daarin. As it pertains to a military leader. Als het gaat om als militaire leider. I could say the Revelation 11 perspective. Of het perspectief van Openbaring 11. Spiritually, Sodom and Egypt. Geestelijk, Sodom en Egypte. And all that sounds evil. En dat alles klinkt hartstikke kwaad. But today, for a moment. Maar vandaag, voor een momentje. As he said of himself. Zoals hij zei over zichzelf. I want to do him some justice. Wil ik hem. He believed the following. Wil ik hem iets goeds over hem zeggen. Hij geloofde namelijk het volgende. Without distinction of birth or fortune. Zonder aanzien des persoons. A person can become something. Een persoon kan iets worden. A career is open to all talents. Een carrière is open voor alle without talenten. Distinction of birth. Zonder te kijken naar waar je vandaan komt. He was speaking about himself. Hij sprak over zichzelf. But he was also speaking about the fruit of the French Revolution. Maar hij sprak ook over de vrucht van de Franse Revolutie. The First Republic. De Eerste Republiek. The Declaration
I will say, of human rights. Of de eerste He said, verklaring van de grond from nothing, I mensenrechten. raised myself to be the most powerful monarch in the world. Vanuit het niets heb ik mij zo ver gebracht dat ik de meest He had machtige no man name van de wereld and he was. had no fortune. Hij had geen naam en hij had geen fortuin. Today we would call him a self-made person. En vandaag zouden we hem een zelfgemaakt persoon noemen. Europe was at his feet. Europa stond aan zijn voeten. And this could only have happened En dit kon alleen gebeuren in the crucible of the French Revolution. in de Franse Revolutie. In the death, the destruction and the rebirth of France. In de dood, in het herorganiseren en de opstanding van Frankrijk. Without those events, Zonder deze gebeurtenissen he could never have been or never have become the man he did. had hij nooit de persoon kunnen zijn die hij So werd. you can understand his motto. Dus je kunt zijn motto enigszins begrijpen. A career open to all talents. Een carrière open voor alle talenten. Without distinction of birth. Zonder te kijken naar waar je vandaan komt. Now that philosophy, that idea, Die filosofie, die gedachte, is not unique to Napoleon. maakt Napoleon niet uniek. It's not unique to France. Is ook niet uniek voor Frankrijk. To France's Declaration of Human Rights. De verklaring van mensenrechten in Frankrijk. Because it sounds very similar to the Declaration of Independence of the United States. Want het is bijna gelijk aan de verklaring van onafhankelijkheid van Amerika. All men are created equal. Die verklaring zegt, alle mensen zijn gelijk geschapen. Now, I don't know how much time you have taken to consider those words. Ik weet niet of je daar ooit lang over na hebt gedacht, over wat die woorden betekenen. Because separate to the point about it referring to men. Afhankelijk dan, los van het feit dat er wordt verwezen niet naar mensen, maar naar mannen. I'm making now. Daar wil ik het nu niet over hebben. But all humans are not equal. Maar op dat moment zijn niet alle mensen zijn gelijk. Napoleon testifies to that fact. Napoleon getuigt daarvan. Hij zegt, a career open according to one's talents. Een carrière staat open volgens de aanwezige talenten. In that short statement, in dat korte if you unpackage statement, it, als je dat ontleedt en verder onderzoekt, there are great truths. Dan staan daar, vind je mooie waarheden. And I'm going to call it the eternal tension. Ik noem het de eeuwige spanning. Eternal and tension, when two things are fighting one another in opposition. The eternal tension. De eeuwige spanning. Between two viewpoints, between two issues. Tussen twee standpunten, tussen twee problemen. Equality. Gelijkheid. And freedom. En vrijheid. All of that is packaged in his short statement. Dat alles wordt verpakt in deze korte career statement. Open to all talents. Een carrière open voor alle talenten. It addresses the subject of equality. Het adresseert het onderwerp van gelijkheid. All humans are equal.
alle mensen zijn gelijk. But not all humans are the same. Maar niet alle mensen zijn gelijk. Now, the Americans were not obtuse. They understood what Napoleon was saying. Niet alle Amerikanen Of course, waren they said onwetend. it decades before he was even born. Zij begrepen wat Napoleon bedoelde, want zij schreven het al een aantal decennia If you eerder go op. through the Declaration of Independence and continue reading past that statement, Als je de onafhankelijkheidsverklaring leest en je leest verder dan dat statement alleen, they expound upon this idea. dan verdiepen ze zich op dit gebied, op dit The idee. tension De spanning between everybody being the same, equal, de spanning tussen iedereen hetzelfde, iedereen gelijk. and people having different talents. En het feit dat andere mensen meer talenten hebben. And people having different talents, En mensen andere talenten hebben. which I'm identifying as freedom. Wat ik definieer als vrijheid. So we've discussed so far Marie Le Pen's position for France. De positie van Marie Le Pen van Frankrijk hebben we net besproken. We have discussed how she wants to take us back to the 1960s. En we hebben kort besproken dat zij ons wil terugbrengen naar de 1960er I jaren. don't know if we're willing to call it the Dark Ages. Ik weet niet of we bereid zijn het de duistere middeleeuwen te noemen. Because that was also a history or a decade of enlightenment. Want dat ook die periode was een periode van verlichting. I've then spoken about a positive aspect of France. Vervolgens heb ik gesproken over een positief aspect van Frankrijk. Spoken about Napoleon. Ik sprak over Napoleon. Following the First Republic. Na de Eerste Republiek, de periode na where de Eerste he Republiek. speaks about the creation of a nation. Wanneer hij spreekt over het creëren, het maken van een land, een natie. Anybody, where everybody, waar iedereen, without distinction of birth or money, zonder onderscheid te maken in afkomst en but welvaart, purely based upon their own ability, their own talent, maar puur gebaseerd op hun eigen talenten en mogelijkheden, could become anything. kunnen alles worden wat ze willen. And I want us to realize that this idea is closely aligned to the American ideal. En ik wil duidelijk maken dat dit nauw verband is met het ideaal van Amerika. I've already said that I would recommend that you go back and study why the French Revolution began. Ik heb al gezegd dat het goed is om terug te gaan en zelf te bestuderen waarom de Franse Revolutie ooit destijds begon. Bring us to that history. De stappen die ons brachten tot die geschiedenis. I want to talk about another historical point. Ik wil het eigenlijk hebben over nog een historisch punt. So I want to take us to 1789. Ik wil ons brengen naar 1789. August 26th.
26 I've augustus. spoken about the Declaration of Human Rights. Ik heb het gehad over de verklaring van de mensenrechten. But as all French people know, that's not an accurate translation. Maar zoals de mensen in Frankrijk weten, is dat niet een goede vertaling. In English, it's called the Declaration of the Rights of Man and of the Citizen. In het Engels wordt het vertaald de rechten van de mens, of de man, As the en de Americans inwoners. are going to do in this history, Wat de Amerikanen zullen doen in deze geschiedenis. the French make the same mistakes. De Fransen maakten dezelfde fouten. They produce this document Zij maakten dit document. which attempts to correct the ills and the woes of France. Dat probeert de fouten van Frankrijk te As it corrigeren. attempts to deal with human civil rights. En probeert om te gaan met de burgerrechten in Frankrijk. And what I want us to understand Wat ik wil dat wij begrijpen, is that as in the United States, zoals in de Verenigde Staten, the people who are making these decisions, who are creating these documents, de mensen die deze documenten, die deze beslissingen maken, are not in a vacuum. bevinden zich niet in een vacuüm. They're not in a room locked away from society. Ze bevinden zich niet in een kamer die afgesloten is van de maatschappij. And they are not the only voices that are crying out aloud. En ze zijn ook niet de enige stemmen die te horen zijn. If you read with a critical eye, Als je met een kritisch oog leest, the history of these two nations, de geschiedenis van deze twee naties, in that period, in die periode, the period of the revolutions, de periode van de revoluties, and current history, en de huidige geschiedenis. if you think of Biden and Trump, Als je het denkt over Biden en Trump, and you think of Le Pen and Macron, en als je denkt aan Le Pen en Macron, you see their personalities, you see where they want to take their countries. je ziet hun personages, je ziet hoe ze hun land You willen see how leiden, similar things are. dan zie je hoe gelijk ze zijn. Now, in the history of these revolutions, In de geschiedenis van deze revoluties there were voices who held waren er true stemmen to the Enlightenment. die licht hadden en waarheid hadden tot de verlichting, met betrekking tot de verlichting. Now, we've spoken about the Enlightenment in previous studies. In vorige presentaties hebben we het over deze verlichting The gehad. Enlightenment was a period of history before the revolutions. Deze verlichting was een periode die plaatsvond voor de revoluties, Which, as the word says, enlightenment, zoals het woord zegt, verlichting. it was a history where philosophers, thinking people, Het was een geschiedenis waar filosofen, waar weldenkende mensen began to analyze human nature, de natuur van de mens begonnen te analyseren. society. De samenleving. We can call them philosophers, We kunnen ze filosofen noemen. which is what most people call them. Dat is wat de meeste mensen ze noemen. But we could also call them sociologists, Maar we kunnen ze ook sociologen noemen. people who studied society. Mensen die de samenleving And bestudeerden. what happens on both continents. En wat gebeurt er vervolgens op beide continenten? In English, they call it the movers and the shakers, the people in charge. De mensen die aan de macht zijn, de mensen die Even though beslissingen they nemen. claim they Zijn want de- to lift up
human civil rights. Ook al beweren ze mensenrechten te verheffen, They want to have equality. willen ze gelijkheid hebben. That they want to do away with a monarchy. Dat ze van de monarchie af willen. With a despot. Met een, dat ze What van ends een up despoot af happening willen. is that they replace one despot with another. Het probleem is alleen dat ze de ene despoot verwijderen en vervangen voor een ander. Now, we all have to admit Nou, we moeten allemaal toegeven that France makes bigger mistakes than America. dat Frankrijk grotere fouten maakt dan Amerika. But even in those mistakes, Maar zelfs in die beslissingen, two of countries had different roles. in die fouten, hadden de twee And landen even twee... in what was done wrong, God was able to make use of. De twee landen hadden een verschillende rol. Toch weet God beide landen te gebruiken. So what am I saying about the Declaration of the Rights of Man and of the Citizen? Dus wat zeg ik precies over de verklaring met de rechten van de I'm mens, saying de the man following. en de inwoners? Daarover zeg ik het volgende. That this document, this statement, Dit document, dit that was statement, meant to be a beacon of human civil rights, wat een hoogtepunt moest zijn van menselijke burgerrechten, fell far short of its purpose, its goal. kwam uiteindelijk heel erg tekort in wat And het the had moeten people who bereiken. produced this document were not blind to that. En de mensen die deze documenten produceren, waren daar ook niet blind voor. On both continents, Op when beide we're speaking continenten. about France. Maar we hebben het nu over Frankrijk. There were voices Er waren stemmen who pointed out the duplicity and hypocrisy of this document. Even though we can attack it, and we Ook al need to, kunnen we het I aanvallen, don't dit want us to document. lose sight of the many good things that this document, this declaration, gave to humanity. Er kan een hoop kritiek gegeven worden op dit document, de verklaring van de mensenrechten, maar het heeft ook een hoop gegeven aan de mens. So, I don't know how many of you are familiar with the declaration. Ik weet niet hoe bekend jullie zijn met deze verklaring. It's 17 articles or statements. Er zijn 17 artikelen of 17 statements. When you read them, En als je ze dan leest, if you read them in a vacuum, als je ze in een vacuüm leest, if you read them without context, als je ze in de they would all sound really good. als je ze zonder context leest, dan klinken ze allemaal heel goed. But as an example, Maar als voorbeeld, Article 1, artikel 1. it says, and let's not get hung up on the word men. Men are born and remain free and equal in rights. Mensen worden geboren en zijn vrij en gelijk So men in are hun born rechten. free Je wordt vrij geboren and they must remain free en ze moeten vrij blijven. and have equal rights. En ze moeten gelijke rechten hebben. Who wouldn't say amen to that? Wie zou daar niet amen tegen zeggen? Who would not put their signature to that statement? Wie zal daar niet zijn handtekening onder zetten? The problem is, Het probleem is echter, it's not just the word men. zit hem niet zozeer in het woordje man, want er staat It's man. who those men are. Het zit hem meer in wie deze mannen zijn. This was only a very narrow sliver of
the French populace, the French people. Dit was slechts een klein onderdeel van de Franse populatie. This was only a very narrow portion of the French people. Dit was slechts een klein deel van de Franse populatie. It excluded all women, of course. Uiteraard werden alle vrouwen niet I meegeteld. guess we would expect that. Ik ga ervan uit dat we dat al verwachten. It excluded all slaves. En ook alle slaven werden niet meegeteld. By the way, it took Napoleon 2 times to get rid of slavery. Trouwens, het kostte Napoleon 2 keer moest hij daar iets voor doen om van de slavernij af te komen. Because the Republic couldn't do it Zijn republiek kon het niet doen properly. op een goede manier. Then Napoleon said slavery is okay, and then he finally got rid of it. Dan vervolgens zegt Napoleon, oké, slavernij is prima. En daarna, That's a very simple telling of slavery in that history with respect to France. en daarna schaft hij het weer af. En dat is een hele vereenvoudigde, simpele manier om het uit te leggen. So, not only women, not only slaves, Dus vrouwen zijn niet inbegrepen, slaven zijn niet inbegrepen. but we'll call it the uneducated, Maar we noemen het de ongeletterden, de mensen die niet geleerd hebben. those people without land, Mensen zonder land. without any kind of status in society. Mensen zonder enige status in de maatschappij. None of those people are these men. Deze mensen zijn ook niet inbegrepen bij dit woordje mannen. The definition of men that is being used here is very narrow. De definitie van het woordje mannen of mensen is erg smal, erg klein. Now, why am I making this point? Waarom maak ik dit punt? Waarom is dit belangrijk? It's because it becomes a significant issue in our generation, in our history. Want het is een erg belangrijk thema in onze geschiedenis. There's this issue that's addressing the rights of men. Het thema als het gaat om de rechten van de mens. Number 6. Artikel nummer 6. It says every citizen has a right. Zegt dat alle inwoners hebben het recht. But the reality was that not every man had a right. De realiteit was dat niet eens elke man het recht had. Let alone not any women. Laat staan de vrouwen. So this becomes a significant point of contention in this history. En dit wordt een serieuze strijd in deze geschiedenis. We've run out of time. Onze tijd is bijna op. What I would like you to do between today and tomorrow Wat ik wil dat jullie doen tussen nu en morgen. is get a copy of this declaration Zorg dat je een kopie krijgt van deze declaratie, deze verklaring. in your own language In je eigen taal. and go through the 17 articles. En lees deze 17 artikelen eens I will door. post it on the Zoom forum and then coordinators can distribute it if they like. Ik zal het op ons forum plaatsen en dan kunnen de mensen het verspreiden naar But I think it wie would het wil be hebben. useful for us to look at those 17 articles Ik denk dat het goed is om naar deze 17 artikelen te kijken en deze te lezen. and see which of them you agree with, which you disagree with, Om te kijken welke artikelen je het mee eens bent en welke niet. which you think are relevant today or irrelevant today. Welke denk je dat er relevant zijn vandaag en welke zijn niet relevant. Also, if you have the opportunity, look at the history that comes before the revolution. En als je ook de mogelijkheid hebt, kijk dan ook eens naar de periode die voorafgaat aan de Franse The Revolutie. Enlightenment, De verlichting, de periode van verlichting. the American Revolution, De Amerikaanse revolutie. climate change issues,
de problemen met betrekking tot klimaatverandering. How they all come together Ze komen allemaal samen with an inept king in France. met een, Inept means an inexperienced king met een onervaren koning in Frankrijk. who ignites the flame Die de vlam ontbrandt. that is the French Revolution. Wat uiteindelijk resulteert in de Franse Revolutie. There are good things and there are bad things. Er zijn goede dingen en er zijn slechte dingen. Let's close with prayer. Laten we met gebed beginnen. Afsluiten. Holy God, Heilige God, as we consider the history in which we are living, als wij de geschiedenis waarin we leven may we nader remember bekijken, laten we dan mogen herinnerd blijven that we are both observers, dat we zowel the observatoren third zijn, angel, dat we kijken, dat we de We derde are engel zijn, actors, we are participants of history, dat we deelnemers zijn, dat we the actoren second zijn angel. in de geschiedenis. We are going through an experience, De tweede engel, we gaan ook something door een that ervaring we heen. don't fully yet understand. Iets wat we niet volledig begrijpen. As we see the twists and turns of the fulfillment of prophecy, Dat we de vervulling van de profetie zien we can in either be bochten plants en of moeilijkheden. righteousness, Dat we or we planten can van, be stubble fit for fire. dat we planten van rechtvaardigheid mogen zijn of onkruid voor het vuur As gemaakt. we both observe and experience Als wij zowel observeren als the ervaren, events that are touching all of humanity namelijk de gebeurtenissen die de hele wereld on every aangaan. continent of this planet, Op ieder continent in deze may planeet. each of us be thankful Laat allen toch dankbaar mogen zijn for the privilege, voor het voorrecht, for the safety voor de veiligheid, of being in your church, om deel te mogen zijn van uw kerk. an Van uw gemeente. organization that has been cut out of humanity, Een organisatie die that is shielded and protected, buiten de wereld staat, zo gezegd. En beschermd wordt door u. both from the mountain and the statue. Beschermd wordt tegen het standbeeld en de Though we berg. have this great privilege, Ook al hebben we dit grote voorrecht, you have told us u heeft ons gezegd that many are called, dat velen geroepen zijn, but few are chosen. maar weinigen zijn gekozen. In this history, In deze geschiedenis, in this dispensation, in deze dispensatie. help each of us that are physically in this movement, Dat en ieder die fysiek zich in deze who beweging have an bevindt, intellectual assent to the truth, die intellectueel verheven zijn tot de waarheid, to the veracity of the midnight cry, tot de middernachtroep, also have an experience, dat zij toch ook een ervaring mogen hebben, so that we may remain in this movement dat wij in deze beweging mogen blijven and not fall into the wicked world below, en niet in de goddeloze wereld zullen which vallen. on one side is the mountain Wat de wereld is, wat and on the other the de statue, berg is aan de ene kant en het standbeeld aan de andere either kant. ditch Elke greppel van de weg means death to the individual. betekent de dood voor het individu. Help us to remain on the path Help ons om op het pad te mogen blijven and to understand how history is repeating. en om te begrijpen hoe de geschiedenis In zich Jesus' herhaalt. In Jezus' naam. Amen. Amen.